Hoi, ik ben Alexander Merk, aanjager van vernieuwing binnen ontwikkelingssamenwerking. Goed dat je luistert naar Toekomstleiders. In deze serie ga ik in gesprek met leiders over wat leiderschap betekent binnen de veranderende context van ontwikkelingssamenwerking. Wat beweegt ze? Welke grote uitdagingen ervaren zij? En wat zijn hun ideeën voor de toekomst? Deze serie wordt mede mogelijk gemaakt door Partos, de branchevereniging voor ontwikkelingssamenwerking. Rick, wat superleuk dat je er bent. Toekomstleiders. Onze laatste gast. Welkom. De laatste gast zelf. Fantastisch. Ja, Ja. leuk dat je er bent. Wie is Rick? Rick is een man van 45. Meer dan gelukkig getrouwd. Al heel lang. Kijk. En ik heb 4 kinderen. Die ook een zegen zijn. Dus ja, ik weet niet. Leuk. Dank. En je werkt nu bij Mensen met een Missie. Ja. En wat is jouw persoonlijke missie? Hoe ben je eigenlijk terechtgekomen bij Mensen met een Missie? Wat zijn je persoonlijke drijfveren? Ja, mijn persoonlijke drijfveren die zitten in nieuwsgierigheid. Oké. Nieuwsgierigheid naar mensen. En wat ze drijft. En hoe ze tot hun overtuigingen komen. Waarom ze doen wat ze doen. Je kan het een uit de hand gelopen hobby noemen. Maar ja. En dat is absoluut ook iets wat ik bij Mensen met een Missie ook terugvind. Ja. Die bijna grenzeloze nieuwsgierigheid voor mensen en hun rol in ontwikkeling, groei. Ja. En wat zijn de mensen of gebeurtenissen die je hebben geïnspireerd in die nieuwsgierigheid door al die jaren heen? Hè? Omdat je dus heel geïnteresseerd bent naar anderen toe. Nou, daar moest ik even. Ja, ik denk dat dat vooral iets is wat getriggerd is toen ik. Dat was een van mijn eerste banen. Toen werkte ik bij het ministerie van Binnenlandse Zaken. Oké. En bij de Directie Coördinatie Integratiebeleid Minderheden. Kijk. DSIM. En daar was ik als stagiair begonnen. En ik mocht ook nog een paar maandjes als ondersteunend beleidsmedewerker aan de slag. En ik weet nog heel goed, dat was in 2002 denk ik. Toen werd Pim Fortuyn doodgeschoten. En dit was ook de afdeling waar dat ook vanuit gecoördineerd werd, beleid op verzonnen werd. En die avond moest ik overwerken. En ja, ik denk dat het ergens al rond 1:06 was of zo, dat hij werd doodgeschoten. Oké. Ja, en wat er dan daarna gebeurt, dat is gewoon vreselijk. Mhm. Maar tegelijkertijd voor iemand zoals ik ook fascinerend om te zien wat mensen dan gaan doen. Wat ze dan gaan vinden. En wat deed dat met je? Nou ja, dat is een soort mix van verbazing over al die mensen die boos werden op moslims. Want iedereen dacht, Pim Fortuyn is vermoord door een moslim. Mhm. En dat dan en dus betekent dat je moskeeën in de fik gaat steken. Mhm. Of dat je andere gebedshuizen van andere geloven, dat je daar de ramen van in gaat gooien. Of dat je je op het Binnenhof verzamelt en dan gewoon met een groep totale bedreiging en intimidatie van de politici daar Mhm. op je hals haalt. Ja. Dat blinde, dat redeloze, dat is, ja, het is beangstigend aan de ene kant. En aan de andere kant is het ook fascinerend om te zien. En op die plekken waar ik toen zat voor mijn werk, kwam dat natuurlijk op heel veel verschillende manieren kwam dat binnen. Want als ondersteunend medewerker ben je erbij, maar je zit niet in de driver's seat. Mhm. Er zitten andere mensen in de driver's seat. Maar ja, die moesten wat met de Marokkaanse gemeenschap. Er moest wat met onrustige protestanten. Er moest wat met de katholieke kerk. Er moest een antwoord komen. Er moest een verbindend antwoord komen ook. Maar ja, hoe dat tot stand komt, dat gaat natuurlijk onder hoge snelheid. Ook veel emotie, maar ook heel veel belangen. Ja. Heel interessant voorbeeld. En hoe heeft dat verder vorm gekregen eigenlijk?
Ja, niet lang daarna. Hè. Kijk, ik ben er echt maar kort geweest. Ja. Maar het heeft me wel op dat punt dus echt wel wakker gemaakt. Daarna ben ik in de Tweede Kamer gaan werken voor de CDA-fractie. Voor een Kamerlid die ook binnen de ontwikkelingssamenwerking bekend is, Kathleen Verrier. Mhm. En, ja, ik heb bij haar vooral ook echt geleerd dat woorden doen ertoe, maar ook je stijl. Wat bedoel je doet ermee? ertoe. Nou ja, goed. We hadden het in het voorgesprek hadden het al even over authenticiteit. Ja. Die twee dingen moeten kloppen met elkaar. Ja. En Kathleen Verrier is gewoon echt iemand die heel erg goed in staat is om voorbij die boze mens of die emotionele mens te kijken naar wat drijft deze mens nou. En daarin ook gewoon een hele warme toon in aan te slaan. Mhm. Een verbindende toon. Ja, heel erg, ja. En, maar ze doet dat ook. Hè, dus dat heeft ook voor een deel met principes te maken. Dat heeft voor een belangrijk deel ook met je overtuigingen over wat werkt en wat niet werkt te maken. Maar daar heeft ze me heel gevoelig op gemaakt. Mhm. Nou ja, en die twee dingen hebben echt wel met elkaar te maken. Omdat, zeker op een later tijdstip, toen werkte ik niet meer voor haar, maar die hele kwestie van Mauro. Mhm. Ja, dat gaf dezelfde soort emoties en dezelfde soort redeloosheid ook bij sommige spelers. Ja, dat vermogen om daar verder te kunnen blijven kijken. En wel die dialoog aan te gaan. Over wat mensen nou maakt om daar gewoon heel afwijzend in te zijn. En dat was natuurlijk iets wat een enorme splijtswam was, ook binnen de partij, het CDA. Ja, goed, en dan zie je iemand op de bühne klimmen en voorvechter zijn voor binnen de partij, denk ik, een meerderheidsstandpunt, maar mensen durfden niet. Dus ze gaf er wel gezicht Mooi. en geluid aan. Ja. Ja, en dat is iets wat in mijn hele loopbaan altijd gefascineerd heeft. Dat is ook wat mensen drijft. En echt hun nek kan laten uitsteken voor mensen die zelf er geen stem aan kunnen geven. Mhm. Mhm. En dat is iets wat zij deed. Daar bewonder ik er ook echt om. En dat heb je meegenomen. Ja, binnen mensen met een missie. Hè, de mensen met een missie zijn ook mensen die hun nek uitsteken Ja. voor anderen. Ja. Die dat niet kunnen. En dat doen ze ook heel vaak op momenten en op plekken van conflict over de hele wereld. Met gevaar voor hun eigen Ja. leven. En Mensen met een Missie is een katholieke club van achtergrond. Ja. Heb jij ook een religieuze achtergrond? Zeker, ja. Oké. Ik ben zelf protestants geboren, Nederlands hervormd. Maar ik heb toen ik 33 was de keuze gemaakt om katholiek te worden. Oké. Dus dat was voor mij ook wel echt een... kijk, ik ben toen ernstig ziek geweest. En dat heeft me ook wel in ieder geval voor een aantal persoonlijke vragen gesteld. Van, klopt het wat ik voel bij geloof of bij religie? Klopt dat met hoe ik dat doe? Ja. En binnen de gemeenschap waar ik toen de tijd dan toe hoorde, zat daar gewoon een soort van disconnect in. Mhm. Mhm. Ik ben heel erg van geloof is een ervaringsding. Dus dat moet je zien, dat moet je voelen, dat moet je proeven, dat moet je... Dat is op een heel geritualiseerde manier, is dat binnen de katholieke kerk veel meer aanwezig Mhm. Mhm. dan in de protestantse kerk waar ik toen de tijd zat. Ja. Dus toen heb ik ook in die zin wel een radicale keuze gemaakt. Het moet Ja. wel kloppen. Ja. Ja. Wat beter bij je past. Mooi. En gekeken naar Mensen met een Missie. Kan je daar iets meer over vertellen? Wat is de achtergrond, geschiedenis? Van Mensen met een Missie? Het zijn een jaar of 90 geleden zijn we gesticht. Dus we zijn Een oude club? een oude club, ja. Gesticht door de Nederlandse religieuzen. Dus dan moet je echt denken aan de orden en congregaties in Nederland. Oké. In die zin was Mensen met een Missie toen de tijd wel een soort van servicebureau voor missionarissen. Dus hun natje en hun droogje werd vanuit
de stichting werd die voorzien. Mhm. Dus de uitzendingen werden mogelijk gemaakt. De plek waar ze landen werd comfortabel gemaakt voor hen. Maar ook hun terugkeer. En bovenal het werk wat ze deden. Nou ja, goed. Dat is iets wat een jaar of 40 geleden natuurlijk veranderd is. Op welke manier? Nou, het was denk ik in die tijd van de jaren 70 was dat ook gewoon ingewikkeld om te proselyteren, zoals dat zo mooi heet. Dus geloofsverkondiging, dat kon niet de primaire reden zijn. Ik denk dat binnen die gemeenschap van de religieus werd er vooral gedacht van, nou ja, weet je, geloof moet je leven en moet je voorleven. Mhm. Maar we gaan niet het geloof en het bekeren tot het christendom als voorwaarde maken voor onze hulp. Ja. Wat soms natuurlijk ook wel eens was. Nou ja, en vanaf daar is het gewoon veel meer een ontwikkelingsorganisatie geworden. Dus echt vanuit die zendingsdrang eigenlijk veel meer naar een Ja. OS-ontwikkelingsorganisatie. Ja, maar altijd wel een organisatie die, en dat is iets wat de religieuzen ook altijd hebben voorgeleefd, van concentreer je op die mensen. Die mensen, die maken het verschil. En dat betekent dus dat je een warme persoonlijke relatie met die mensen aan moet gaan. Moet zien wat hen drijft. En ja, maak het ook zo lokaal en kleinschalig mogelijk, want dan is het behapbaar. Hè? Dan snappen mensen ook naar welke veranderingen ze toe aan het werken zijn. Zodat mensen allemaal mee kunnen doen, omdat iedereen gewoon telt. Mooi, ja. Dus ja. En ik heb ook begrepen dat jullie de grondleggers of de moeder, vader zijn van Cordate. Ja, nou ja, goed, dat is een bijna vergeten hoofdstuk, maar dat klopt. Het oude CBMO, een van de grote voorgangers van Cordate, ja, die is gesticht vanuit de stichting CMC, Mensen met een Missie. Ja, dat klopt. Leuk. Dus, maar ja, goed, toen de tijd werd ook al wel echt gezien van overheidsgelden, accepteren en uitgeven binnen ontwikkelingssamenwerking is iets heel anders dan geld wat met een bepaalde spiritualiteit aan je gegeven wordt om mensen mee te helpen. Ja. En dat werd toen al wel gezien van ja, daar heb je gewoon een aparte stichting voor nodig. En heel interessant punt. Kun je hier iets meer over vertellen? En dan ook gekoppeld aan wellicht de unieke waarde, de value proposition eigenlijk van Mensen met een Missie. Ja. Kijk, als je de persoonlijke relatie voorop zet in ontwikkelingswerk en echt altijd wil kunnen blijven zien en willen blijven faciliteren wat mensen werkelijk drijft, ja, dan moet je ze niet opzadelen met protocollen en met rapportages en wat is meer zij. En dat is iets wat wel bijna gratis met overheidsgeld naar je toe komt. Ja. En dat is in zichzelf is dat niet verkeerd, want dat brengt namelijk ook hele mooie en hele goede dingen. Maar ondertussen leidt het een bepaald type mensen, dus zeker die grassroots activisten die wij ondersteunen, ja, leidt het wel af van waar ze echt goed in zijn. Weet je, zij zijn niet geboren om ieder kwartaal een rapportage aan te leveren voor een club in Den Haag, omdat hij toevallig geld geeft. Nee, deze mensen die zijn geboren om hun nek uit te steken en gezicht en stem te geven aan heel moeilijke problemen. Maar ook een uitweg te bieden daaruit. En ja, dan is niet per se dus dat moeten wij eigenlijk doen. En dat zijn belangrijke verschillen die gewoon komen kijken bij de stroom geld die je als organisatie uitgeeft. Particulieren, dus als je de private donateurs hebt, ja, die willen ook vooral het verhaal zich zien ontwikkelen. Ja. En die willen iets van vlees en bloed hebben om hun geld aan te geven. Ja, dat heb je toch minder bij overheidsgelden. Dan gaat het veel meer over welke strategieën
welke modellen van werken, welke governance Ja. pas je toe. Ja. En dat voelt in die zin ook van die persoonlijke relatie afbewegend. Dus, en dat is denk ik ook een van de grootste uitdagingen die we hebben als ontwikkelingsorganisaties. Echt ook de subsidies van overheden accepteren en uitgeven. Ja, dan moet je toch manieren vinden en dat ook uitonderhandelen met de subsidiegever, denk ik. Om juist die menselijkheid, die persoonlijke relatie, een kans te geven. En hoe doen jullie dat? Kan je er een voorbeeld van geven? Hoe proberen jullie dat eigenlijk te faciliteren? Het stukje persoonlijke relatie behouden en vergroten. Ja, nou ja, bijvoorbeeld dus veel tijd beschikbaar te maken voor onze collega's in Den Haag. Er wordt echt van ze verwacht dat ze gewoon een intense persoonlijke relatie op weten te bouwen met de partners. Ja, en daar gaat veel tijd in zitten. Ja. Dus dan moet ik vanuit mijn managementrol, moet ik dat goed vinden. Ja. Dat ze dat doen. Het betekent ook ontzorgen, dus helpen met al die rapportages waar we het over hebben. Maar ook regelmatig op reis. En dan ook langer op reis. Omdat het werk wat we doen, is vrede en verzoening. En het is ook heel erg gericht op de overtuigingen die leiden tot haat en geweld. Om die te kantelen. Dat is geen quick fix. En het is juist in die persoonlijke relatie waar dat ook moet gebeuren. Prachtig, ja. Ja. En Dus daar ruimte voor bieden. Dat Ja. is een hele belangrijke. is echt de ruimte ervoor bieden, oké. En als we het hebben over leiderschap of leiderschapsstijlen. Hoe proberen jullie het stukje leiderschap eigenlijk hierin dan te verwerken? Hè? Persoonlijke relatie opbouwen, dat kan ik me voorstellen is een belangrijk kenmerk van persoonlijk leiderschap ook. Ja. Of een leiderschapsstijl die jullie proberen te stimuleren. Zou je daar iets meer over kunnen vertellen? Ja. Nou ja, die wordt vaak coachend genoemd, maar dat vind ik zelf altijd een beetje een bevoogdende term. Kijk, je hebt bijvoorbeeld zo'n nieuw fenomeen, participatory grantmaking. Dat is echt gewoon een hele goede manier om te zien hoe leiderschap ontstaat en zich kan ontwikkelen. Dus als je een pot geld geeft aan een bepaalde groep, stel jongeren in Kameroen bijvoorbeeld, dan zie je binnen zo'n groep jongeren, zie je dan opeens een aantal mensen opstaan die ofwel met een bepaalde argumentatie of met een bepaald charisma de discussie naar zich toe trekken over van maar deze pot geld moeten we vooral nu besteden aan dit of dit of dit. En dat kunnen spotten en dat verder ook ondersteunen. Ja, dat is wat wij moeten doen. En Dus dat een is stap ook wat terugnemen eigenlijk en de Ja. ruimte bieden en geven aan anderen. Ja, Oké. en het kan ook. Juist ook omdat het over vaak kleine sommen geld gaat. Kan je ook zien wat mensen daar in concreto ook allemaal mee willen. Ja. Want hoe gaat dat? Hoe dat gaat? Ja? Met vallen en opstaan, moet ik waarom? heel eerlijk zeggen. Nou ja, kijk, wat er ontzettend positief aan is dat er wordt heel veel gepraat over zuidelijk leiderschap. En we moeten het zuiden, moet eigenlijk het noorden overnemen, hoor je soms zelfs ook zeggen. Nou ja, weet je, al dat soort tegenstellingen, dan denk ik van oké. Maar goed, als we weer afdalen naar het niveau van die mensen die een pot geld gepresenteerd krijgen, wat ze aan iets kunnen geven waar ze werkelijk in geloven. Ja, dan krijg je ook een heel interessant onderhandelingscircus. Kost dus tijd. Maar tegelijkertijd zie je dus ook de powers to be eigenlijk ook ontstaan. En hoe gaat dat dan? Ja, dat is een heel erg informeel. Het is gewoon echt ingewikkeld voor mensen om zich te uiten over wat zij dan het beste vinden om te doen met dat geld. Maar tegelijkertijd is dat natuurlijk de hamvraag. Ja. En als je daar mensen omheen weet te verzamelen en ook werkelijk het veilige gesprek daarover kan hebben met elkaar, dan doe je het goed. Mooi, ja. Maar het is niet snel.
Nee, nee. Het is geen... Het heeft nee. tijd nodig. Het heeft echt tijd nodig. Ja. En die tijd die hebben we, denk ik, hoop ik. Je had het over persoonlijke relatie voorop stellen. Je had het over samenwerken met jullie partners op een andere manier eigenlijk. Hè, vanuit participatory grantmaking, ruimte bieden ook en geven. En je had het ook over religie. En religieuze conflicten. Eigenlijk een stukje persoonlijk wat je hebt meegemaakt met de gebeurtenis van Pim Fortuyn. Wat er daarna allemaal gebeurde tussen de verschillende religies in Nederland. Maar daarnaast benoemde je ook dat jullie als organisatie, mensen met een missie, jezelf daar hard voor maken. Die verbinding, die verzoening, vrede, veiligheid proberen te creëren. Welke rol speelt religie binnen ontwikkelingssamenwerking? Kan je daar iets meer over vertellen? Is dat groeiende, is dat dalende of is dat stabiliserend, maar verschilt dat per land? Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, het is interessant om te zien dat we zitten in Nederland, een sterk geseculariseerd land. Wel een land waar heel veel met spiritualiteit is. Maar ja, het is ook echt een blinde vlek. Nog steeds. De Nederlandse overheid is wel echt een voorvechter van religie. Mee te nemen in de analyses. En ook op ambassade-niveau het ook echt aan te durven om met religieus leiderschap te werken. En daarmee ook gezien te worden. Dus dat is een heel gelukkige omstandigheid voor Nederland. Ja. Maar als je echt gaat kijken, er wordt altijd gezegd van ja, religie, dat leidt tot oorlog. Religie is de bron van het meeste conflict. Als je het om zou draaien, van religie is vaak ook de way out. Religie is vaak ook, zeker op lokaal niveau, ook de go-to om alle nevenschade en neveneffecten van conflict, om dat te helpen op te lossen. Mooi, ja. Religie is vaak ook, dus godsdienst, kijk naar de katholieke kerk waar wij nou mee verbonden zijn. Katholieke kerk is present overal. Ook op de plekken waar de staat niet meer functioneert. Het is ook de plek waar langs, ook al vindt de officiële katholieke kerk, misschien op sommige punten, vrouwen hebben geen plek, mogen bepaalde macht niet hebben, niet uitoefenen. Zij zijn het wel die het werk nog steeds doen. Dus op een plek als DRC Congo zijn het juist die vrouwengroepen binnen die katholieke kerk, maar ook andere religieuze groeperingen, zijn het juist de vrouwen die het nog steeds doen. Mooi. Het functioneel houden. Zorgen dat er ook bruggen zijn tussen verschillende groepen die elkaar naar het leven staan. Ja. Dat is fascinerend om te zien. Kijk, we hebben heel veel aan het Women of Faith netwerk. Die zijn in heel Afrika actief. Maar dat zijn vrouwen die als een soort van mediation, of tenminste een mediator, tussen verschillende groepen staan. Ja. En daarover uitwisselen met elkaar. En nu zelfs door de IGAD gevraagd worden om op hun mediation roster te staan. Dus de Intergovernmental Agency for Development. Okay. Dat is een van de ECOWAS is dan ook een pendant van de AU. Daar werken ze ook veel mee. Maar goed, dat is een club die wordt ingeschakeld door overheden om conflicten, en vooral ook religieuze conflicten, te helpen oplossen. En het zijn deze Women of Faith die dat doen. Mooi, ja. En dat is interessant om te zien. Heel mooi, heel dat is interessant. Belangrijk. Ja, en zou je dit ook zien als een van de grootste uitdagingen binnen ontwikkelingssamenwerking? De blinde vlek waar je het over had? Nee, dan zou ik eerder denken aan polarisatie. Oké. En wat bedoel je ermee? Nou, religie is een belangrijk bindmiddel. Ja. Kan ook een splijtsvorm zijn, zeker. Maar is ook een belangrijk bindmiddel.
En wat je nu gewoon heel veel ziet gebeuren, is dat groepen ten opzichte van elkaar komen te staan. Ja. En vervreemd raken. Weet je, als we dan weer even het uitstapje naar Nederland nemen. Kijk, het Sociaal Cultureel Planbureau had laatst ook een rapport over polarisatie in de Nederlandse samenleving. Ja, de oplossing van Nederlanders is eigenlijk, ze vinden aan de ene kant van, nou, ik ben het zat. Al die polarisatie, en politici moeten maar eens hun best doen om samen een deal te maken en het weer leefbaar te maken in dit land. Ja, goed, dat is dan het sentiment. Maar aan de andere kant is de oplossing van de gemiddelde Nederlander: ik trek me terug in mijn eigen bubbel en ik praat niet meer over de dingen die me echt te harte gaan. Dus over politiek ga ik niet meer praten. Over vaccinaties voor corona ga ik niet meer praten. Want dan kom ik in polarisatie op familieniveau of op vriendenniveau uit. En dat is natuurlijk een dynamiek. Die zie je in Amerika, maar die zie je ook in al die landen waar we werken. En het is ook een dynamiek die samenwerking om grote problemen als klimaatverandering, om die te lijf te gaan, enorm in de weg staat. En ja, ik denk dan wel van ja, dan moet je het dus hebben over de overtuigingen die kennelijk mensen leiden tot niet meer met jou te willen leven of te werken. En praten helpt, hè. Dus dan wel die zo? brug. Ja, zeker. Met elkaar. Zeker, ja. Ja. Dus wees nieuwsgierig en zoek die ander dan ook op. En erken ook gewoon dat je die ander nodig hebt om juist de grote problemen van deze tijd te lijf te gaan. Mooi. En religie kan daar een heel belangrijk voertuig in zijn. Ja. Mooie woorden. En als we het dan hebben over persoonlijk leiderschap. En als we één competentie, je hebt er meerdere genoemd. Als we één competentie zouden moeten kiezen die we willen meenemen naar de toekomst. Welke zou dat dan zijn voor jou? 1? Mag er echt niet 2? Ja, nee, 1. Ja. Nieuwsgierigheid, denk ik, naar de ander. Ja. Waar we ook mee begonnen. Ja. Mooi. Nou, dan zijn we aan het einde gekomen van de laatste aflevering. Ik vond het superleuk dat je er was. Graag gedaan. En ik heb veel geleerd. Je had het over verzoening, verbinding, de persoonlijke relatie voorop stellen, in dialoog blijven met elkaar. Eigenlijk vanuit nieuwsgierigheid met elkaar in verbinding staan. Dat is de kern. Dus dank voor je bijdrage. En tot de volgende keer. Dankjewel.